Ja goed, bestek natuurlijk. Hier zit een compacte waterfilter in, want als we niet aan water kunnen komen, dan moeten we dat water hier uit de vijver gaan halen. Dan heb je toch iets te drinken natuurlijk. Arjen Bakker denkt niet dat het einde der tijden nabij is. Maar de oud-militair uit Geleen wil voorbereid zijn op een crisissituatie. Als je de berichten mag geloven, dan hebben we globaal gezien in de wereld toch wel met de nodige conflicten te maken. Die er niet om liegen. Ja, centrale post in, de centrale post 5 Zuid, zegt dit nog. Stel je voor, ineens valt hier alles centrale uit. post. Geen stroom, geen internet, post niks. Wat doe je dan, dacht Arjen Bakker. Nou, we hebben een noodoproep gehad uit onze post, of van een van onze mensen uit de regio. En er is een kind dat 24 uur per dag beademd moet worden en we hebben een uitval van elektriciteit. 4 jaar geleden begon hij te werken aan een noodplan. Inmiddels is het Dutch United Civil Emergency Response Team een netwerk van zo'n 300 Limburgers. Ieder met zijn eigen specialiteit. Techniek, communicatie, EHBO. Ik heb begrepen, u bent op zoek naar een arts en ik begrijp dat u ook iemand nodig heeft om het orgaan aan de gang te krijgen. Ik ga u binnen 10 minuten oproepen om te kijken of ik dit geregeld krijg. Centrale post 5 luistert. Dit zijn een aantal centrale posten die allemaal genummerd zijn en dit zijn de contactlijnen die lopen tussen de centrale posten. En die gebruiken we dus om van bijvoorbeeld nummer 2 naar 1 hulp te kunnen krijgen. En als 1 die hulp niet heeft, dan kan die 1 die hulp weer bij 13 aanvragen, zodat die toch bij 2 terecht kan komen. Dat zijn eigenlijk allemaal mensen wat we zien. Ja, hier zitten allemaal mensen achter, ja. Het zijn geen preppers, mensen die voedsel- en survivalvoorraden inslaan voor zichzelf. Arjen en de andere deelnemers van het Burger Response Team schieten iedereen te hulp, mocht het nodig zijn. Ik heb dit gewoon wel eens aan en dan vragen mensen van, ja, wat is dat of hoe zit dat? En ook laatst ook een agent, die sprak me aan, zo van, nieuwe club. Nou ja, nieuw, dan is het heel leuk om dat te mogen uitleggen. En dan krijg je van zo'n agent ook wel een stukje waardering. Dat is hartstikke mooi, ja. Ze zijn niet anti-overheid, integendeel. Arjen vindt het hoog tijd dat er een samenwerking komt met bijvoorbeeld de veiligheidsregio. Hoewel bij het zien van dit embleem niet bij iedereen een belletje gaat rinkelen, is de taak van het Dutch United Civil Emergency Response Team een serieuze zaak. Het begint toch redelijk spannend te worden en we weten niet waar het naartoe gaat. En het feit dat je niet weet waar het naartoe gaat, maakt dat het misschien wel eens verstandig is om een noodhulpplan te hebben. Als je in je auto stapt, dan weet je ook niet wat je onderweg kan overkomen. Dan doe je je autogordel om. Ja, wij zijn eigenlijk die autogordel.